Dat vermid je. Zullen we dooszaken? Het is vochtig en het stinkt heel erg naar spui. Boem, boem, boem. Boeken is een boefke, maar dat hiem je malbiljet. Denk je tante weer spijt. Oh, jongens. Nou, ik gooi je net maar in de douche. Goeiemorgen. En hij rij en hij is nog. Zaken pakt en brakjes voor boeken. En dan gaat hij aan zijn nij squalleten. En de bal mag natuurlijk bij mij. Doe maar even. Lukt dat? Mag ik helpen? Een toppetje. En dan gaat Ildo naar Bert Klaasje. En dan kan ik even mijn scrollwerk doen. Van de middag nog een bespreking. En dan komt Jara vanmiddag ook bij Beppe, hè? Ja. En dan zoen we, als de verf binnen is, zoen we dan de Happy Stones al maken. Dus ik hoop dat die op die het binnen. Hé, Boeken, die brakjes chillen kleer, jongen. Dat vermid je. Zullen we dooszaken? Wat vanmiddag? Via die kant. Ja, ik doe maar via die kant. Ja. Mem komt aan deze kant. Ja? Met mij, maar niet mij. Zaken de squalde. Ildo naar Beppe Klaasje. Die had me nog even lekker onderkwarren. Hier en op de mouw. Dus ik zal me even omstroepen. En dan zal ik gewoon het scrowen. Even mijn bennenvestjes bezig of zo. Maar eerst dit eruit. Het is vochtig en het stinkt heel erg naar spui. 5 minutes later. Nou, een oorzetje clean, jongen. Stuttend hier. En dan kunnen we weer terug. Nou, eerst de gitaar even stemmen. Ik ga zelf een app op mijn telefoon. Vind ik gewoon vet handig. Ready, Freddy. Nou, ik hield wel wat tekst schreeuwen. Ik wil heel graag een versje meisje over boeken. Omdat ik wel wat bezig ben met wat bennenversjes echt schreeuwen. En ik denk van, om het dan ook een beetje bij mezelf te houden. Op mijn manier. Maar een beetje een verhaal uit mijn leven. Ik denk, nou, dat mag ook boeken gaan. Dan vind ik vaak hoentjes en poesjes leuk. Nou, boeken is gewoon een te gekke hoen met zijn kuren en oude hoederij. Dus ik denk, laten we dat doen. Ik zal hem nog even een keer terugnemen en dan gaan we hier en daar wat aanpassen. En dan laat ik hem je maar aan weer. Wish me luck. Later. Dit versje heet van boeken. Boeken van een bal in het midden van het tuin. Hij pakte hem vast en smiet hem in het roem. Hij biedt krekt de hut en de bal die zei van knap. Hij vleegt naar Samantha en die is best wel raar. Poem, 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 boeken van een school in het kompenhok. Hij nam deze mij en vond er in een zak. De baas wie met z'n blieën doet hij dit zeg. Mama stek over knieën en naar de moeder recht. Poem, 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 boeken is een boefke, maar dat hiem je malbiljet. Het is een boevig hondje, maar wel mijn gouden het. Boeken die vindt als de duivel weer wat uit. En stier krijgt mij zijn noos, tjen het zet eruit. Poem, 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 boeken in een mand, van je is het wel wegleer. Doe hast wel weg en nog die genoeg, wat is een keer. Jou die nou maar del, even rest van mij. Dan moet maar weer ouw hoeren, op een nieuwe dag. Ik krijg Ildo nog even voet bij ons mem thuis. En ik ben nu bij de Grüne Ster in Ljouwert. Want we gaan hier even een bespreking boeten. Ja, vanwege corona maar je wat creatief wezen. En dan kun je mooi op orometer en een beetje in de boetenloft bespreking houden. Dus dat geven we dan. Het is schitterend waar. Zo'n jongetje graden stiert in mijn auto. Nou, heerlijk. Binnen simmerse temperaturen. En daarna ging ik weer naar huis. En dat het goed is, ben jaren en zaken daar dan. En dan toen we attenverf binnen is. Ik hoop het zo. Dus tjen even verf, ja. Maar hier in Juster tjen op zocht. Dus dan doen we die even verf. Dus ik hoop dat de verf binnen is. En anders maken we maar even een meistift of zo wat. Daar vinden we wel wat uit. Zelf kom ik net heel vaak hier. Maar het is hier echt prachtig. Ik op mij de bandjes even gezien. Hè. Gewoon heel mooie natuur en al hier attributen van de band, zeg maar. Daarboven nog kist een ginnenkaaien. Dus ik zou zeggen van, vooral deze coronatijd, dan kist het zo vol. Je hebt er niet iepen. Maar je kist wel lekker in. Dus
Nou, dan ben je lekker poeten en dan ben je lekker draven. Nou, hoeren ben genoeg plakjes west als ouders zijn. Even een lekker zittenkist. Ja, neem zo'n fles raaien maar een paar koekjes en kist je de hele middag wel verduren. Dus ja, ik denk tip van Flip, tip van Chit. Lekker eruit, heerlijk. Much later. Nou, jongens, ik ben echt super wat geïnspireerd terug ja, dit oerles, zeg maar. Ik had 2 boeken gekregen. De kunst van het verdwalen, de keus van het verdwalen. En verdwalen in verhalen. Dus ja, ik ga echt zin om hiermee aan de slag te gaan. In een vlagzak benam, dus misschien vind je hem dat echt wel leuk. Ja, ik ga heel wat opdienen en mijn holle die is al lekker aan het oeroeren draaien, vind ik. Dus dat is kierig, leuk. Ik zet hem aan de slag. Nou, jammer genoeg is de verf net binnenkwam. Dus van hij iets oors bedacht. Omdat het zo mooi waar is. Kom er, met een gevecht man. Daarna gaan we naar de jongens en daarna gaan we tante weer iets buiten. Eerst maar de ene minuut gaan. Oké, we zijn ook wie dit weg. En we zijn mijn breed vult me erin. Heel kort. Let op niks bij alsjeblieft. Dat is echt kort. Stap. Nou jongens, het is zelfs ook lekker waar dat de bandjes lekker met water aan het griemen binnen. Hoe mooi is dat? En hoe werkt pakers in trapke? Handig. Is het handig? Ja. Oeh, net verder hè? Dan wordt de broek weer. Heerlijk, net. Maar sloot er ook even in? Ja, maar heel maar smit ik die. Nou, nee dank. Nee dank. Dan doen we er even. Hey vriend. Hoe is het? Mooi. Dit is mooi, Hilda. Hilda had de broek echt al weer warm leven, hè? Oeh, dat is best nog fris. Mijn voet maar vol kallen. Oeh, ijsklontjes. Maar we jongen wel in de douche, want ik hier de skierwetter in, maar dit wetter is wel een beetje voorbij. Je moet toch heel lekker douchen. Ik hoor je dus. Maar het jongen weg. Ja, ik kan niet. Oh, even lekkere witte kroep. Een lekkere witte kroep. Van deze al. Je En het de famkes zien jongens, ja? Ja. Een soort van. Maar was ze nou een ruilen? Want ik ben met 2. Ze nou dan even ruilen. Nee, dit is net goed. Nee, even op een spruis, dat goed wel helemaal. Ja, dat probeer jij. Je maakt zo dicht, dat de bank is dicht is, dat sproeit er. Zat in. Beetje minder hier. Ja, dat is een goede stand. Ja. Wie ben vrij in beter? Oh, best. Lekker jongens. Zaken net erin koekelje. Wie ben vrij in beter? Als het lekker weer te kon, jongen. Let me zusje. Ja, mooi in het zo. Ja, prachtig. Nog die tante weer buiten. Nou, lekker jongen. Ah, wat mooi. Nee man, nee man. Oh, jongens. Nou, ik gooi je net maar in de douche. Hij brengt Jara en Lois thuis. En we gaan al je lekker naar huis en dan lekker douchen en schillen kleden. Of ben ik een beetje vies en wie het ben? Ja. Goed zo. Maar ik nee, het is nog even mijn. Nee jongen, nee, dat draai je nou om. Nou, zei je hem ik doe jongens. Doei. Hey, en vond je hem dit nou een leuke vlog? Abonneer je. En zet een blauwtonken. Nee. En via het net de chill app te downloaden op die tablet als. Telefoon. Doei! Hey, wat hebben we daar? Oeh, de verf. Maar nou is Jara aan de hoes. Dat hoef Jan het eerst kijken. Ja, nou, dan maken we dat na je week maar even aan, denk ik. We kunnen wel even hier maatje en zien wat erin zit. Zullen we dat doen? Deel 4. Ah, dit is wel... Draaien dwarskus. Hier nog tape. Gaat goed in, pak samen. Ja. Die halen. Die. Wat een kleur, hè? Wat En deze. Toppie toppie. Tippie tippie.